En dat lusten nog wel. Dat zijn de drie schoonste, boven wel eens even vertelde. Dat is Flip de Kooistaart, Piet de Bukken en Hensink de Kletskoop. Piet de Bukken, die lees ik in de jaren 30 van de 4e eeuw. Is op het bank gezeten langs de Maas, bij het kanaal. Wel eens in het kanaal vallen, met de luiden verschrikken. En dan zwom maar gewoon naar de overkant en dan hongen ze zijn kleien op en het van kessel verder van het kanaal. Voor Flup zeggen ze, hij werd op het slaaghuis. En die bracht de keu naar het slaaghuis en de achterste staat van de keu. Voor de Hensink de Kletskoop is weinig bekend, maar ze zeggen tot aan de Kletskoop, jongen de Kletskoop had, dan hoor je misschien uit de politiek gezeten. Dat is niet van Kuppenek, de hoofdman van Kuppenek. En dan van Oostbuus. Koemeldeven en de Solop ligt daar en Horischoenen. Oetsnaam uit Duitsland 2 beeldjes met. Goed hout gesnooien. Ik weet niet wie gaatjes zien, maar die heb ik maar Goethe genoemd. En de andere, nee, dat is een muzikant. Die heb ik maar Ludwig genoemd. Non supporter. Gezondheid.